En ik heb ook iemand voor me in. En dit is ook een beetje was van al die mooie kleuren te worden wat toegestoken. Maar dat is zeker zo mooi is. Je zal niet maar ook praten, ze niet allerlei karaktereigenschappen. Ook ik moet ik een paar bijzonder is. En al onze leven wat vandaan is het iedere keer. Maar ik hoor, er is een ooster. Als ik altijd kinderen op een maandag belief, en ze dan praten over de lief, wat zijn die doen? Een kind. En je doet politie. En dit was nog mijn voorbeeld. Hij was netjes dan. Je kon zien daar iemand naar het werk toe. Dat was eerst schouder gereden. En tegenwoordig op de school gekomen. En dat het ons christenen dat ik het zelf houden. En laten we het ook hebben. En ons stuk die christenen met ons is rollen. Zo, dames en heren, die bijvraag. Ik is het blij dat die mensen zo goed die waarheid te praten. Dus die mensen van de waarheid van de structuur. Dat is bijna. Dat is gewoon niet te doen. Eerstens, het is mij belangrijk voor mij om te zeggen, die Heer heeft mij gedaan. Zo, elke dag van nou is het niet gedaan van de koning en dan ook bekommerd hoor, van de ziltjes en nade jaren. En dat is afbrand. En ik heb moeilijk hier gekomen en is opbranden. Maar dat laat je zo'n beetje bekommerd en daarom denk ik voor mezelf een versie van kies. Wat ik voor u wil lees. Ik denk wel elke dag aan die dingen, om mensen kletsen en vleien. Hij hier, maar ik wil al veel van terug. Met het tweede mee, ik afspreek, ik leed daar weer. Ik denk, wat is mijn doel jullie aan? Wat is mijn doel? Zo, hoe laat ik het doen? En hier is op mijn verjaardag, 7 oktober. En ik schreef voor mezelf om als christen een verschil te maken. Moet jij maar na bij God zo woord blijven. 2 Timotheus 3. Voer God zijn opdrachten uit. God wil jou in die waarheid onderweg. En dan die vraag, hoe moet ik voor mijn naaste optreden? Zo ik heb daar die doelstelling zo redelijk vooropgesteld. Want je weet dat je onze teacher is. Dat is ons met je hoofd. En dan schijnt je ook op je gezicht. Je gaat naar een looppaardje. Je zal nooit bij. Ik kreeg niet. En dan laat je niet bij doen. Soms heb ik bijna negatief goed gezien. Maar vandaag moest het change. Ik was op een dienst. Ik was op een dienst. Zo ga ik nog de downpies. Laat het zien. Maar het is schoonmaak. En dat is mijn purpose. Om daar de kinders te praten. En met het ook weer breed. En die luchtboek waren nog vastgevangen is. En dat is waarom ik van dat zo jammer is. Dat al die jongeren bezig. Want je hebt niet slaan. Ik heb niet slaan. Door gezond. Dat is dus heel graag. Dus meestal dat is het. Maar in elk geval. Ik heb voor mij een nieuwe groep. Ik wil een verschil maken. Niet uit de mensen.
Dus die en wordt aan verschillende groepen. En ik heb nou begin werken die ook mensen. Nou weet ik dat die ook mensen aan het werken. Ik heb een bezoekje. En ik heb een machine. En ze hebben gezegd, ik met een fietsje, kijk dan. Mensen raken voor waar moesten. Dan kijk ik elke morgen in de spiegel hoeveel goeie en ook namens de koel kan het verstaan. Ik hou me maar soms op wat het is. Om ik te blijven. Maar het wel altijd een positieve effect op de leven. Zo, ik kan nu heel hard zeggen jullie. Dus al die heb ik ook. Van de keer was je door op de wereld gezegd. Zo, ik was hier met haar woord gezegd, heel dank dat je gekomen bent. Dus, als we ons van de huis maken, en ik ben samen met de hier. Ik ben niet bezig met de heel dank voor elk keer dat jullie weer samen. Vliegen, van mij, om hier te is, ik ben bezig met heel dank. Dank je dat jullie keurig gaan doen. Ik weet niet goed dat mijn keren hier is. Ik wil niet dat maandag gaat het niet doen. In dit geval was het zoekloze. Heel zeker te wijten, zeker wijten, is te vrij. Trouwens, ik weet dat het niet lukt. Dit maandag ga ik hier in. Zo, heel dank je voor dit. Dit helder mij aankomt. Dit helder mij aankomt. Ik wil zoeken, dankzij zijn de kinders en ook een vreselijk bij van de tweede vrouw. Zo hard, het gekomt in Nederland en dat is wat voor een toerte. Dat is niet raar, hoeveel kinderen er staan. En het is zo gezegd, dat ik kinderen zijn niet bij, dat was zelfs zo'n stedingen, schoentjes zijn allemaal niet twee kinders meer. Ze zijn heel veel jongens, werken te schoenen. Als we die geslachten moeten uitbrengen. Dat heb je van vijf af op. Door die toeverstalen door die mensen hier, die jongens ook in elk geval, ons is een geweldige groot gezin. En het is bijna blijven die kinderen zullen lekker tjeren. Maar die beginnen wat doen ze lekker, we gaan hier jongens gaan. Die kunnen alle weer doen. En als ik kinders weer doen, kwaad naar hulle vergeet, dan let het aan ouders. Ik zeg hier wat bij je dan moet je bijdragen, je hebt korren, kou, die vallen namen, zo moet je het ook in houden. En ik heb voor mij nog en alle jaren Julie, Siri gedaan, bijdragen die geleerd zijn, die maakt nu eerst eens aan het tel. Als ik niks wat voor je bijdrage, ik kan het heel lang doen. Als ik nog niet in de ik iets COVID. Mijn zusters van mij doen iets voor het jaren. Dus je woont. Ja, zit het. Zo dit is gewoon. Hij dankt je niet aan van jullie. Elk iemand die wat op bijdrage wil. Ik zeg voor u bij je, dat is weer namelijk, dat je wil niet. Weer kwaad wordt die wilde twee omdat ik nog weer dood aan dat ik verlossen. Dank jullie zo, ik wil van de vraag geven. Ik ben Lauren, Bagger, ik geloof niet of. Maar ik ben zo weer, hij zegt Bagger, hij zegt bij je wat ook. Hij is bij je die TV, kijk even die TV. En daarom is ook bij je praten. Hij is bij je sportieve mensen. Zo, Bagger bij je gaan kind. Ze voorzitter van de sportraad. Ik ben bij het trots op ons, iets gebeurt op de TV, dan posters. Ik weet niet, dit is weer bijna keer. Je maakt één verloring, die zegt, dat is nou. Hij is spijtig, dat is zo. Dan kun je weer in de zon krijgen, ik wil een haar moet gaan oefenen. En dan was hier ook, weer bijna heel goed. Die leren dus zo in de
Allemaal. En dan speciaal aan die comité met die hoofdlid. Dit is nou, ek sê nou voor een gister, maar sy sê nou as ek eet. Mense, die vrou het aan pad gegaan. Om hierdie aan, moet ek te maak. Ek was in die begin ons kant in die maar hier weer, in die lijnwijk wees, maar nou is het nie die lijnwijk. Kom dat jy baie van die lijnwijk hou. Terwijl nie, ek het gestaan, ek is een lijnwijk pastoor. En so is hy hek. En het die jou so baie by dan die goede van my hart. Sy is baie sy maak en gaan wat jy nog sê, die stekker gestuk my vrou. En ek doen baie van alles wat ek goed gesit het. En baie gestres en ek stil my en stres toe. En wat aan? En kreeg nie aanvallen en so aan. En die vraag van die weer opstaan. Baie wijn kan worden. Dat weer aan de doen. Ten enkele 6 maanden extra gewerkt aan de taal. Net om die aanmoediging te laten. Van de grote vrienden is het heer, en de is zwaar. En dan je aan de dienststad en dan ben je gekomen. Maar ik wil het ook echt. En we leven met die aangeliefd en die Lorenz en de Snel en de hele familie. Ik zeg nu, die zijn vandaag testament. Ik heb mensen. Zo, ik zou ook zeggen, er is iets verkoren. Vandaag is mensen dat voor mij gaan kwaad doen. Ik wijs kwaad op. Dus hier is christelijk in jij, ja, zo is het niet schoon zijn. Snap je? Zo, als ik het moeilijk heb met broers, zo, deze bijdrage gaat gekomen, dat voor alle informatie van stil mensen. Ik heb niet dus kwijt van, ja, en dit is, ik was daar ook, hij heeft mij dat vooral je weet gegeven, dat hier nogmaals, wij danken allemaal. Can you get out of